Nou, we moeten eerst de tafel even aan de kant zetten, jongens. Zie je hoe? Zie je? Zie. Ja, aan de kant. Even de vijf van Roos. Nou, dan mag de vleugel maar vasthouden. Danny, dat was een hoge vrouw. Bewegen, jongens. Handen in de lucht. Oké, we gaan even strekken. We gaan omhoog. Op de tenen. Dat kan niet geen kwaad. Ja. Hoe ga ik aan die stuk? Wat ben je hier onder de wand? De Harlem oefening. Zie ik het heel goed. Wat zei je, Ronald? Ik zei het, zie ik. En hoe ben je hem op dit idee gekomen? Nou, moet je aanvragen. Nou ja, iedereen dat Harlem Shake natuurlijk, dus waarom wij net? Dacht ik zo. Helemaal niet, niet iedereen. Nou, De meeste maar- heeft het nog nooit gedaan. Nee, de meeste niet, maar ja. En dit is de warming-up? Ja, dit weer de warming-up en we gaan even... nou ja, iedereen maakt natuurlijk wel wat leuks van en iets vreemds. Dus dat gaan we even met z'n allen besluiten. Dus nu gaat iedereen iets te doen aan. En dan zullen we tussen de kei opnemen. Dus we krijgen zometeen in de officiële opnames. Ja, ben je er al klaar voor? Yay! Ja. Nienke aan het werk, Sierke aan het werk. Danny, dan sta ik even naar zo'n scheppen best. Even een vraagje. Wat ging je hem nou zometeen in de wand? Een Harlem Shake gaan we doen. En wat is dat eigenlijk? Dat is een dans waar iedereen een eigen dans doet. Niet van wat je in de discotheek doet, maar gewoon een dans. En die wordt over de hele wereld gedaan. Eerst normaal en dan na een paar seconden iedereen verklaart en een eigen dansje doen. Maar dan vies het wel leuk dat ze die heel gek filmen. Ja. Ja, maar normaal persoon ben ik nog nooit zien kwam en die zou ik nooit zien komen. Dus wat dat betreft, ja, want iedereen heeft zijn eigen aardigheden wel. En dat is juist leuk van zo'n Harlem Shake, zeg maar. Al iedereen wel lekker gek doen. Ja, ja dat, jij er eigenlijk ook een beetje bij. Even door de boom springen. Nou, als Gerb nou even hier gaat staan en Tom die moet sowieso voor. Sierk gaat weer een beetje schuin voor de trekker. Nienke op de trekker. Ronald, kun jij wel een beetje in dit hoekje, zeg maar. Iedereen klaar voor de start? Ja. Goed gelukt, jongens. Goed gelukt. Ik snij een triert op een boutje of op een stukje ijzer. Dan past het weer in die moer. Daar tap ik dan triert in. Je snijdt triert op en dan wordt het tap ik triert in. Dit wordt een mandje, een gitaarspelerke. Kom je deze bij? Nou, ik ga een neef van mij die jongt in een bandje. En zijn vrouw die wil wel eens een keer zo'n dingetje van hem maken. Dus daar ben ik nou mee bezig. Maar ik mag maar bedenken hoe ik een gitaar kan maken, dat weet ik nog net. En die popjes die zei ik ergens een keer staan en ik denk van nou, op het uur dan ga ik wieltjes naar het werken. Ze staren gewoon wat spullen verzamelen, wat broeken kopen. Kopen, triet en bouten en moeren. Nou, zeg je dat wat. Geduldig werkje.
Ja, maar ik ga volunteer. Ja? Ja hoor. Hoe dat? Ik ben ook gepensioneerd. Ik hou het iets van de wereld. Het hoeft niks meer. Het mij alleen. Geniet je daarvan? Ik geniet er allemachtig van. Ik weet niet hoe ik het ooit uit handen zonder mij mee werken bij. Ik zie wat en dan denk ik van dat is wel toepasselijk. En meestal jouw dan ik ook niet en die heeft wat met de meidje had. Of als cadeautje gewoon. Maar je hebt dus wel altijd in de holle van wie je het maatje. Meestal wel, ja. Dat is een bedoeling bij. Ik weer op het dorpsjongen zit in het accordeon spelen. Dat vrouwtje had een accordeon. Dat ze op een accordeon zitten spelen. Dat is wel mooi. Nou, dan doe je dat. Ja. Nee, dat is echt, dat heb ik wel niet gedaan, hè. Maar dat kan dan willekeurig in je wees? Of Ja. maak je er wel wat mee hem, maar die meesten? Nee, dat hoeft net per se. Meestal is het wel zo, maar ja. Nou, zo, deze die weer van Priskes op een hiervergadering van de eindevereniging in de Ripsjerk. Deze die woont er in de Dokkum, die gaat naar Dokkum toe. Hier met ergens jongen en geen plek aan denkmeidje. Zo doen we. Ik sjussen net volle meer. Ik ben er net volle meer. Je bent eigenlijk wat een autodidact, of niet? Op dit gebied wel, ja. Ja, dat heb ik zelf wat dokter al hier. Ja. En tekeningen opzocht en ik ga hem echt natekenen. Maar waarom geniet je daarvan? Wat is Ja. mooi erom om dat zelf? Ja, misschien is het wel een kick, ik weet het niet. Ik vind het mooi. Echt weer. Ja. Maar hij het echt nedig? Nee. Ik verveel me nooit. Ik vind dit nog een keer mooi, dan hoek ik net van hoe, dus ik mooi in het hok. Terwijl je niet in stoort. Nou, dan komt er enige vorm in. En hij nu intussen betocht hoe de gitaar weer met? Of nog steeds niet? Nee, nog steeds net. Nee, ik denk het van het plaatsje koper, meidje.